Was het leuk? Ja! Dag allemaal. Was het leuk? Ja! Jullie hebben dat goed gedaan. Hallo, ik ben Mama en ik hou van beer. Hallo, ik ben beer en ik hou van mol. Wees maar gerust nog. De spoken bestaan helemaal niet. Jawel, ik heb de spook echt gezien. Nee. Denk je dat ik bij jou moet slapen? Ja. Wat is er, Mo? Ik heb een spook gezien. Dat zal niet. Heb je dit gezien? Ja, dat was ik. Was het leuk? Ja! Dag allemaal.